Op 11 november 1918 is de Eerste Wereldoorlog voorbij. En wordt er in Compiègne in Frankrijk een wapenstilstand afgesproken. De geallieerden, waaronder Frankrijk, Engeland en de Verenigde Staten, winnen de oorlog. De centralen, waaronder Duitsland en Oostenrijk-Hongarije, zijn de grote verliezers. De officiële vredesondertekening volgt ruim een half jaar later, op 28 juni 1919. Precies 5 jaar na het startschot van de oorlog. De partijen komen bijeen in het Paleis van Versailles bij Parijs. Dit prachtige gebouw met sierlijke zalen en aangelegde tuinen was ooit de thuisbasis van de Franse koning Lodewijk XIV. In 1919 is het de plek waar de Eerste Wereldoorlog officieel ten einde komt. Het Verdrag van Versailles bestaat uit 15 delen met wel 440 artikelen. De belangrijkste bepalingen zijn voor Duitsland. Dit land wordt schuldig bevonden aan de oorlog, de schade en de vele slachtoffers. Duitsland wordt veroordeeld tot het betalen van hoge herstelbetalingen voor de schade die is aangericht. Tenminste, dat vinden de geallieerden. Daarnaast moet Duitsland haar koloniën en verschillende bezette gebieden, waaronder Elsass-Lotharingen, afstaan aan andere landen. En ook het leger wordt uitgedund, tot maximaal 100.000 soldaten. Naast straffen voor Duitsland wordt er in Versailles nog iets anders geregeld. De Volkenbond wordt opgericht. Een organisatie die oorlogen in de toekomst moet zien te voorkomen. Later zal de Volkenbond de Verenigde Naties worden. In Duitsland voelen de mensen zich vernederd. Het land heeft net zoveel geleden en is totaal bankroet. Door de hoge herstelbetalingen komt Duitsland in een zware economische crisis terecht. Al deze ellende zal later de voedingsbodem zijn voor de opkomst van een nieuwe Duitse leider, Adolf Hitler. Hij zal Europa in een nieuwe oorlog storten, de Tweede Wereldoorlog.